Steeds meer gemeenten trekken hun subsidie terug voor de Muziekschool Zeeland, waardoor het muziekonderwijs in gevaar komt. Elke gemeente in Zeeland zou zich daar hard voor moeten maken. En als je ziet wat muziek doet met kinderen, ja, dan ben je bijna crimineel als je kinderen muziek onthoudt. Zegt tenminste de directeur van de muziekschool. En verder in deze Zeeland nu. Burgemeester heeft weer een complete ambtsketting. En laatste bewoners nu zonder elektriciteit. Goedenavond. De Muziekschool Zeeland staat onder druk. Sluis, Terneuzen en Vlissingen geven al geen geld meer. En ook Tolen en Rijmerswaal zijn van plan hun bijdrage te stoppen. Ze klagen over het financiële beleid bij de muziekschool. Zo zou onder meer geld voor muzieklessen zijn gebruikt om panden te verduurzamen. Maar als de muziekschool te weinig geld van de gemeente krijgt, kan dat grote gevolgen hebben. Volgens directeur Robert Vroegindewij. Pam, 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 pam. Kun jij hier nog een keertje beginnen? Dat betekent dus dat je nog een deel van je subsidie niet meer krijgt. Hè. Daar kan je geen rekening mee houden, maar dat is niet het enige. Dat betekent misschien ook inkomsten vanuit lesgelden. Nou, die zullen ook wegvallen. Dat betekent dat we twee dingen moeten bekijken. Het ene is inderdaad, moeten we gaan bezuinigen en gaan kijken of we daar toch een kleine krimp in moeten gaan realiseren, wat nooit leuk is. Dat heeft grote gevolgen op het moment dat Muziekschool Zeeland niet meer participeert binnen het geheel. Dan valt een stuk gedegen professionele muziekeducatie valt weg. Vroegindewij vindt het ook niet slim dat gemeenten het muziekonderwijs zelf willen gaan verzorgen. Want dat betekent dat je wel huisvesting moet betalen, dat je wel reiskosten moet betalen, dat je wel vervangingskosten moet betalen. Wat nu allemaal opgelost wordt binnen de gemeenschappelijke regeling. Ik zeg dat ook vaak tegen een aantal gemeenten. Je kan het voor jezelf gaan organiseren, maar als ik het terugreken vanuit de gemeenschappelijke regeling, dan hebben we het misschien over €50.000 wat je in kan zetten om het te organiseren. Ja? Wij hebben hier een professioneel team staan met 15 mensen die het voor je organiseren, met de systemen die erbij horen. Alles erop en eraan. Dus het is veel makkelijker om daarin te bundelen. Naast dat professionele muziekeducatie allerlei voordelen heeft voor gemeenten, vindt Warmoeskerk het ook essentieel voor kinderen. Het is zo belangrijk dat een kind niet alleen het brein ontwikkelt en het stukje van het brein wat aangesproken wordt middels muziekeducatie, maar ook de verbinding en eigenlijk alles wat daarmee samenhangt, dat is zo'n wezenlijk onderdeel van muziekonderwijs. Dat is heel jammer als daar onvoldoende gelegenheid voor is. Filijne zit sinds een half jaar op muziekles en heeft bewust voor de piano gekozen. Omdat ik hou ook van zingen en bij blaasinstrumenten dan kan ik er niet bij zingen. En bij piano gaat dat goed? Ja. Dan zit je op Muziekschool Zeeland. Waarom heb je eigenlijk les? Waarom heb je daarvoor gekozen? Ja, maar dan kan ik het beter leren, want dan kan ze het ook soms even voordoen. En dan heb je het over de juf? Ja. Warmoeskerk is er ook van overtuigd dat Muziekschool Zeeland dé organisatie is voor goed muziekonderwijs. Omdat hier de professionals werken, een gedreven, enthousiast team, allemaal goed geschoold en met de beste intentie om alle muzikale capaciteiten van een kind en uiteraard ook van volwassenen, dat aan te spreken en daar dat te prikkelen en verder te helpen ontwikkelen. En elke gemeente in Zeeland zou zich daar hard voor moeten maken. En als je ziet wat muziek doet met kinderen, ja, dan ben je bijna crimineel als je kinderen muziek onthoudt. Dus blijf erop investeren, dat zou mijn boodschap zijn. De burgemeester van Middelburg heeft haar ambtsketting weer compleet. Een deel van de ketting verloor ze vorige maand toen ze een koninklijke onderscheiding had uitgereikt en naar huis fietste. Ja, normaal doe ik mijn ambtsketen af, maar het was daar heel erg druk. En toen dacht ik, nou, ik doe mijn jas over mijn ambtsketen heen. Ik ga naar huis en dan doe ik hem thuis af en dan doe ik hem thuis weer in het doosje. En toen kwam ik thuis en toen dacht ik, oh nee, hemeltje, wat nu toch? En daarom zag de ketting er een maand lang zo uit, een ketting zonder penning. Tot een eerlijke vinder zich meldde. Ik was dus onderweg naar een maat van mij en ik was aan het fietsen. Dus ik hoorde gerinkel op de weg. Dus ik denk dat ik mijn fietssleutel liet vallen. Dus ik keer om
En ik keek op de plek waar ik het gerinkel hoorde en toen zag ik een munt op de grond. En dat bleek de penning te zijn die hij vandaag teruggaf aan de burgemeester. Maar hij heeft nog wel een belangrijke boodschap. Ja, hou hem goed in je zak. Niet meer kwijtraken. 2 mannen zijn veroordeeld tot een gevangenisstraf van 6 jaar en 10 maanden... voor het beschieten van 2 woningen aan de Schelpenlaan in Terneuzen. In de straf zijn ook 2 aanslagen verderop in het land meegenomen. De 20ers beschoten in maart 2023 's nachts het huis van een jong gezin dat midden in de kraamtijd zat. Dat bleek het verkeerde huis. De avond erna kwamen ze daarom terug en beschoten het huis van de buren. Waarom is nooit duidelijk geworden. De bewoners waren thuis, maar niemand raakte gewond. Nog meer ellende voor de overgebleven bewoners van vakantiepark Marina Beach in Hoek. Ze moeten het park verlaten, maar sommigen kunnen nergens anders heen. En tot overmaat van ramp is nu ook nog de stroom uitgezet. Renate is één van die overgebleven bewoners. Ze woont er noodgedwongen, samen met haar kinderen. Gisteren zag ze hoe de parkbeheerders haar stroom uitschakelden. Ik werd behoorlijk boos. Ik ben ook echt boos naar buiten gelopen met: gaan jullie dit echt doen? Ja, was daarop het antwoord. Maar een paar uur later heeft ze de stroom zelf stiekem weer aangezet. En dan hebben ze natuurlijk gezien, denk ik. Dat klopt, want de stroom is nu definitief uit. En er hangt een hangslot om het kastje met de schakelaar. Thuis is het geen pretje. Haar koelkast staat uit, telefoons kunnen niet worden opgeladen... en 's avonds moet ze het doen met vaccinelichtjes. Hoe lang houdt u dit nog vol? Niet meer, maar ik moet. Ik moet. Ik kan niet anders, ik moet. En tussen moeten en willen is een verschil. Volgens de parkbeheerders hebben zij de opdracht om iedereen van het park te verwijderen. Anders krijgen ze zelf een boete van de gemeente. Als je op de spoedeisende hulp van het ADRZ in Goes terechtkomt, ben je daar gemiddeld 2,5 uur van binnenkomst tot het verlaten van de SEH. Het kan zijn dat iemand die later binnenkomt toch eerder wordt geholpen. Verslaggever Esme Bech mocht bij hoge uitzondering meelopen op de spoedeisende hulp. In deze laatste reportage zoekt ze uit hoe het zit met die wachttijd. Op de spoedeisende hulp kun je op 2 manieren binnenkomen. Met eigen vervoer kom je hier terecht. Je meldt je bij de balie en neemt plaats daarna in de wachtruimte. Maar je kunt ook hier binnenkomen, via de ambulancehal. Als alle 18 behandelkamers vol zitten, bepaalt de ernst van de klacht wie het eerste aan de beurt is. Ook wel triage genoemd. Wij triëren eigenlijk iedere patiënt, maar zeker als het druk is, dan hebben we een speciale triagekamer. Dan roepen we de patiënten binnen, kijken we even wat er aan de hand is en daar aan de hand wat de situatie is. Dan geven we die patiënten kleur. En dat wil zeggen hoe urgent de situatie is. Bij rood word je meteen geholpen, maar bij blauw, de laagste gradatie, kan het zijn dat je hier langer zit. Daartussen heb je geel en oranje en rood is het ernstigst. Dus die patiënten moeten direct geholpen worden, er moet ook direct een arts bij. Dan staan we eigenlijk al klaar voordat de patiënt bijvoorbeeld binnen is gebracht. Als het even kan, probeert het ziekenhuis de wachtkamer zo leeg mogelijk te houden. Dat wil zeggen dat op het moment dat er een behandelplek beschikbaar is, patiënten altijd direct naar een behandelplek gebracht worden en gelijk in behandeling worden genomen. Maar ja, soms is het zo druk dat er geen behandelplek beschikbaar is. Dat lukt ons in 80% van de gevallen. 20% van de gevallen lukt dat niet. Als het druk is, communiceren ze de wachttijd actief naar patiënten. We leggen dat sowieso al, doet de dokterassistenten dat bijvoorbeeld als het druk is en dat ze dan rekening moeten houden met lang wachten. We zeggen heel vaak van, het is echt heel erg druk. De wachtkamer is dan wel leeg, maar de afdeling ligt helemaal vol. En als je ze daar goed in instrueert en dat ze altijd mogen terugvallen als er verslechtering is, dan heb je eigenlijk weinig mensen die daar bezwaar tegen hebben of dat ze boos naar je balie komen. En als mensen wel eens naar me toe komen of die hier al binnen zijn en zeggen, ja, ik zit hier al heel lang, komt er nog iemand, word ik nog geholpen, hoe lang duurt het nog? Dan leg ik soms wel uit van, er komen ondertussen ook andere patiënten binnen die eerder geholpen moeten worden. En je moet maar blij zijn dat je kan wachten. Want de mensen die hier binnenkomen en niet meer kunnen wachten, die zouden echt wel willen ruilen. De grootste kans op een langere wachttijd loop je op maandag en vrijdag. En ook vanaf halverwege de middag tot 's avonds is het drukker. Hoe lang je als patiënt precies op de SEH bent, dat is moeilijk te zeggen. Het hangt er ook vanaf wat er met je aan de hand is. De doorlooptijd van onze SEH, van aanmelden tot en met de SEH verlaten, is dus inclusief de eventuele wachttijd, is 2,5 uur. Volgens Schaakjer ligt het gemiddelde in Nederland op 4 uur.
Het ziekenhuis in Goes streeft ernaar de tijd op de SCH terug te brengen naar 2 uur. En dit was de laatste reportage uit onze serie over de spoedeisende hulp van het ADHZ in Goes. En wil je nou deze of eerdere aflevering nog een keer terugzien, ga dan naar onze website. En welke Zeeuwse bakker bakt de lekkerste deegventjes die vooral in Zeeuws-Vlaanderen tijdens Sinterklaas worden gegeten? Dat was de vraag tijdens de 4e deegventerscompetitie van Omroep Zeeland. Brilletje. In alle vormen en maten werden ze vanmorgen aan de jury gepresenteerd. In totaal 10 bakkers bakten hun beste deegventje. Onder de deelnemers ook een aantal leerlingen van het Lodewijk College in Terneuzen. De bakkers hoopten natuurlijk allemaal met deze beker ervan door te gaan. Maar ja, daar is er maar eentje van en dus moest de jury kiezen en besluiten. De eerste plaats is eigenlijk gewonnen. Zag er even goed kijken op het rapport origineel uit. Maar toch in een klassieke vorm. De structuur was goed, de snijbaarheid was goed, het uiterlijk is gewoon leuk en het was vooral lekker. En die deegvent is gebakken door de 15-jarige leerling René van Kranenbroek uit Filipijnen. Haar toevoeging van chocola in het deeg gaf de doorslag voor de jury. René kon de beker niet in ontvangst nemen, maar haar mentor wel. Kijk eens, de beker. Winnaar deegventencompetitie 2025 van Omroep Zeeland. Hugo Stalens, wat voor gevoel gaat er dan door je heen? Prachtig, prachtig. Dat leerlingen dit voor elkaar krijgen, ja, dat is geweldig. En die chocola gaf uiteindelijk de doorslag. Ja, dat is nog het leukste van al. Want dat hebben ze een paar keer geprobeerd. Ik heb het een paar keer moeten voordoen. Dus eigenlijk is die prijs voor jou? Nee, die eer is mij niet toegedaan. Ik bedoel, ik vind het heel leuk. Voor de leerlingen is het leukste dat hun die prijs winnen. Zonnige periode vandaag in Zeeland, maar wel fris met een temperatuur van zo rond de 6, 7 graden. Het bleef grotendeels droog, maar dat kunnen we van de komende dagen niet zeggen. Wel zien we dat we heel zachte temperaturen krijgen voor de tijd van het jaar. En tot zover deze Zeeland Nu. Straks hier nog onder meer terugkieken en een uitgebreid weerbericht. Als u tenminste geen Sinterklaas cadeautjes aan het uitpakken bent. Morgenavond een nieuwe Zeeland Nu met dan ook het weekoverzicht. Alvast een fijn weekend en tot morgen.